Deze feestzondag van Pastor John en hier die boodschap van wat hij naant Derch Gloowen. En de thema voor deze feestzondag is Derch Gloowen, Dankboa. Nu, we celebreren ons dankfast bij Lebenswasser kwijt deze feestzondag. En dat is een celebreringsfast waar we terugkijken doen. En we prijzen God voor het jaar wat we hebben gehad. En voor al die zegeningen wat hij ons heeft gegeven. Nu, viele van ons, we kijken terug naar 2020, als we zijn niet zo dankbaar over 2020. Al die slechte dingen wat er passeren in de virus, dingen gingen toe, geschäften zijn toegegaan. En de arend heeft niet zoveel gebracht als wat we hadden gehoopt. So we kijken terug naar 2020 en we zijn niet zo dankbaar voor wat er alles aan. Ja, dat fehlt fresh even te doen. En we kijken naar Habakkuk in geschikt. En Habakkuk was ook ondankbaar met God. En we vroegen, hoe lang moet ik hier zijn en praten dat u me was houden? En hoe lang was je stil zijn, God? Ik ben ondankbaar en de staat waar ik ben met al de onoprechtigheid wat hier in het land aangaat. En zo Habakkuk en God die handen in de ganze vertaal. En dan in de laatste kapitel van Habakkuk zegt hij dit te God. In Habakkuk kapitel 3 vers 17. Wanneer de veenboom niet geruimd wordt en wanneer de wijnrang niet verbrengt, wanneer de olivenboom keine Frucht brengt en wanneer de vlek keine Arend brengt, wanneer de schub van de herd worden verreten worden en wanneer de vuurhak ohne vuur is, dan hoor je nu dit. Du weet waar ik mij tot dem Herrn vreem en op God verloren, die mij raden dat. So Habakkuk sagt hier, bereich, wenn alles te nicht gaat, wenn ich keine Arend kriegen will, wenn ich keine Frucht kriegen will, wenn all meine Schub uitklaven, dan doch wil ik dankbaar zijn en ik wil me freuen en in Herrn mijn God. En ik wil me freuen in de radung, wat ik durch God heb, durch Jesus Christus. En so, dat is een motor spreken te ons. Wenn wir terugkijken naar 2020, wir sagen vielleicht, dat wir nicht ein Fan het jaar was. Ik kan niet hem dankbaar voor zijn. Wenn wir kijken naar Habakkuk, die zegt, bereich, wenn alles te nicht gaat, doch wil ik dankbaar zijn aan God en ik wil dankbaar zijn in de radung, wat hij me geeft. So, ik wil je persoonlijk motor spreken. Kijk in je leven aan en kijk naar al die zegeningen wat God je heeft gegeven en zie dankbaar daarvoor. En besonders even alles, zie dankbaar voor de radung. Wenn wir kijken naar alle eeuwigheid, 2020 wordt niet moeilijk te zijn gaan. We hebben alle te bossen in dit. God zei niet, had een goede werk.